Ja, dames en heren, met het Venrayse Leefstijlakkoord beogen wij gezamenlijk te investeren in de gezonde levensstijl van onze inwoners. We willen impact creëren, een gedragsverandering realiseren en het positieve gedrag behouden. De gezondste keuze moet de makkelijkste worden. Venray Beweegt onderstreept deze ambities en projecten en draagt dit graag mee uit. En als we inzoomen op ambitie 3 van dat leefstijlakkoord, dat is het vergroten van de duurzame inzetbaarheid van de werknemer, dan sluit de gezonde werkvloer inspiratiesessie van vorig jaar hier volledig op aan. Ja, helaas is samenkomen op dit moment heel beperkt en lukt dat even niet. En daarom hopen wij jullie middels deze talkshow, want ja, zo noemen wij dat hier, jullie toch te gaan verleiden om zelf aan de slag te gaan met de gezonde werkvloer. Dames en heren, welkom. Ja, dames en heren, en dan stel ik u heel graag voor aan de gasten met wie we verder in gesprek gaan over dit onderwerp. Op de eerste plaats is dat Puk Rijs. En Puk is van Venray Beweegt en ze is JOG-regisseur. JOG staat voor Jongeren op Gezond Gewicht. Namens de Rabobank Noord-Limburg zit hier aan tafel Sandra Titulair. En Rabobank is volgens mij ook al ontzettend bezig met dit onderwerp, die gezonde werkvloer. Daarover vertelt ze zo meteen meer. Namens de Venrayse Leefstijlmonitor zitten hier maar liefst 2 mensen. En dat zijn Marjolein Verrijd namens Knooppunt Centrum voor Gezondheid. En Harold Stevens, in het dagelijks leven eigenaar van het preventieteam. En wie we ook aan tafel hebben is voor de mensen die vorig jaar bij die live bijeenkomst aanwezig waren, is Herre Zonderland. Ex-topsporter, verzorgt trainingen, presentaties aan bedrijven. Hij wil de bewustwording creëren op het gebied van energiemanagement, vitaliteit, slaap en voeding. Ook nog eens JOG-ambassadeur. In ieder geval iemand die helemaal begaan is met dit onderwerp. Ja, dames en heren, dit zijn de gasten die vandaag hier aan tafel zitten en met wie we gaan praten over dat thema, de gezonde werkvloer. Als eerste wil ik eigenlijk eens even beginnen met een paar vragen aan jullie te stellen. Ik wil eigenlijk me eerst richten op Harold en Marjolein. Want jullie zitten hier allebei als afgevaardigden van de Venrayse Leefstijlmonitor. Kunnen jullie even kort uitleggen? En straks kun je daar misschien wat verder op ingaan. Wat is die Venrayse Leefstijlmonitor? Zal ik het even aftrappen? De Venrayse Leefstijlmonitor is een initiatief vanuit Venray, gemeente Venray, om verschillende ondernemers op het gebied van die bezig zijn met leefstijl, om die samen te brengen en de krachten te bundelen en zich in te zetten voor een duurzame inzetbaarheid van werknemers en bedrijven. En kun je een aantal partners noemen die daar dus aan meedoen? Nou ja, het zijn allemaal partners op de gebieden voeding, beweging, ontspanning en bewustwording. Dat zijn de pijlers waar we dan op inzetten. Dus dat we de werknemers bij de hand nemen en op die verschillende facetten begeleiden. Ja, en zijn er inmiddels ook al flink wat bedrijven die zich daarbij hebben aangesloten? Of is dat de bedoeling dat dat na deze uitzending gaat gebeuren? Klopt, het is inderdaad de bedoeling dat het na deze uitzending gaat gebeuren. Dus we zitten nu echt in de opstartfase. Dus we zijn ook echt nu inderdaad naar iemand, een enthousiast bedrijf die echt met ons wil gaan starten. Ja, dus als we vandaag 1 bedrijf zover krijgen, is dat een mooie start. Maar uiteindelijk moeten er nog veel meer volgen. Absoluut. Oké, dankjewel. Puk, even aan jou dan de vraag. Want jij zit hier vanuit Venray Beweegt. Je bent JOG-regisseur. En vorig jaar bedacht jij, we gaan een inspiratiesessie organiseren. Waarom zo'n inspiratiesessie over de gezonde werkvloer? Ja, vandaag is het precies een jaar geleden dat die sessie is geweest. Ik ben verantwoordelijk voor het programma Jongeren op Gezond Gewicht. En daarmee willen we een gezonde omgeving creëren waarin kinderen gezond en gelukkig kunnen opgroeien. Ja. Als je dan kijkt naar het kind, dan kun je natuurlijk de ouders dan niet uit het oog verliezen. Want zij zijn degene die voor die kinderen zorgen. Ja. Dus met de gezonde werkvloer willen we eigenlijk kijken hoe we die ouders kunnen
neer kunnen zetten, zodat zij goed aan de slag kunnen met hun eigen gezondheid, maar ook natuurlijk met de gezondheid van hun kinderen. En als je dan kijkt naar bedrijven, alle medewerkers van bedrijven of een heel aantal zijn ook ouders van die kinderen uit bijvoorbeeld Venray of de omliggende kerkdorpen. Dus wat we heel graag willen is bedrijven inspireren om te laten zien van ja, ga aan de slag met gezondheid. En het kan op verschillende manieren en het hoeft ook niet per se heel moeilijk te zijn. Ja. Hey, neem ons nog eens even mee terug naar die sessie van precies een jaar geleden. Ja. Voor de mensen die nu kijken en daar niet bij waren. Wat gebeurde daar? Hoe zag die bijeenkomst eruit? Ja, we hadden een ontbijtsessie, dus we begonnen redelijk vroeg. Her heeft toen een verhaal verteld over energiemanagement. Daar zal hij dadelijk nog wel over doorgaan. We hebben een aantal goede voorbeelden gehad, waaronder de Rabobank was ook aanwezig, waarbij zij vertelden wat zij deden rondom gezondheid en de vitaliteit van de medewerkers. En daarna zijn we uiteengegaan in groepjes en hebben gekeken van ja, hoe kunnen we dat dan praktisch doen en welke stappen kunnen daar dan gezet worden. Ja, namens de Rabobank zit u Sandra titulair. Ik hoorde net al van Puk. Hè. Vorig jaar was de Rabobank ook een van de bedrijven tijdens die inspiratiesessie die ook bevlogen wist te vertellen dat ze al heel erg bezig zijn rondom dit onderwerp. De gezonde werkvloer. Wat doe jij eigenlijk zelf als het gaat om de gezonde werkvloer? Hoe gezond ben jij? Hoe gezond ben ik? Ja, wat doe jij om gezond te blijven? We kunnen het wel over die werknemers hebben. Ik ben benieuwd hoe jij dat doet. Ja, ik volg zelf een opleiding over vitaliteit. Ja. Dus gewoon omdat ik het een ontzettend boeiend en interessant onderwerp vind. En ook nog wel heel graag heel veel gezonde jaren door wil trekken. Als ik kijk naar mijn werkvloer, kijk je wel echt hoe hou je mensen in beweging. En dan bedoel ik niet meteen de marathon lopen, maar wel gewoon zelfbewust zijn van welke keuzes dat je maakt. Mm-hmm. Ja, en dan hebben we Herre. Herre, jij bent als enige niet afkomstig, niet gebonden aan deze regio. Wat maakt het nou dat ze jou in het hele land inmiddels uitnodigen om te komen praten over dit thema, die gezonde werkvloer? Ja, dat is interessant. Ja, ik ben ambassadeur voor JOG Nederland op het thema gezonde werkvloer. Ja. In mijn dagelijks leven ben ik trainer en coach en spreker op het gebied van energie. Hoe manage je energie om je prestaties hoog te houden. Mm-hmm. Dat is eigenlijk het linkje naar JOG Nederland, waar we eigenlijk een soort vanzelfde filosofie wel verkondigen. Ik werk al heel veel jaren samen met JOG NL en door het hele land. En daar organiseren wij gezonde werkvloer sessies, zoals Puk vorig jaar hier in Venray heeft gedaan. Waar ik een bijdrage mocht leveren en hier ben ik weer. Ja, dat is heel fijn. We vinden het heel fijn. Maar waar komt die drijfveer nou vandaan? Dat je dit zo belangrijk vindt om dat telkens maar weer te vertellen, dit verhaal? Ja, dat is op zich een interessante weg. Mijn drijfveer is eigenlijk, ik heb een topsportachtergrond, zoals u net al aangaf. Ik heb 10 jaar lang op het hoogste niveau meegedaan. Op 7 EK's geturnd, 5 WK's en 10 jaar als topsporter geleefd. En toen ik op een gegeven moment dacht van nou, nu is het voldoende. Ik wil andere dingen doen, leuke dingen zoals iedereen. Andere dingen leren. Leuke dingen doen zoals iedereen. Dus toen, zo ging ik een beetje mijn normale leven in. Toen kwam ik er vrij snel tot besef dat ik als topsporter alles deed om elke dag een beetje beter te worden. En dat ik als gewone mens maar wat deed. En dat ik tegelijkertijd eigenlijk dus realiseerde van ook als gewone mens is het de moeite waard om goed voor jezelf te zorgen. Ja. Zowel fysiek als mentaal. En dat is eigenlijk voor mij de reden geweest om daar iets mee te gaan doen. Want ik heb die ervaring. Dat is misschien op zich een hele mooie ervaring. En een luxe positie. Ik weet hoe het werkt. En dat wil ik graag overbrengen. En eigenlijk is dat de drijfveer om daar, kan ik niet vaak genoeg benoemen hoe belangrijk het is. Goed, nou dan gaan we beginnen met de eerste stelling. En ik zal hem duidelijk voorlezen en dan aan jullie de vraag, reageer daar eens op. Nou, de stelling luidt, door de coronacrisis werken steeds meer mensen thuis en daardoor hebben ze dus meer tijd om deel te nemen aan vitaliteitsprogramma's. Het zou een invulling kunnen zijn, ja. Zeker als de reistijd groot is, dan zou het een fantastisch mooie invulling zijn. Een nieuwe invulling van die reistijd. De praktijk leert dat dat niet altijd zo gaat. Ik heb de laatste maanden best wat sessies dan online. En daar hoor ik heel veel toch wel terug dat mensen het lastig vinden om de grenzen te bewaken.
En met name eigenlijk het inchecken van de dag en het uitchecken, die grenzen die zijn vaag. Ja. Dus is eigenlijk de neiging om toch maar de dag iets te verlengen en toch maar even dat klusje nog even afmaken, toch nog even dat dossiertje door. Dat hoor ik wel veel dat gebeurt. Dus het zou fantastisch mooi zijn als je vrije tijd op een zinvolle en effectieve manier invult. Bijvoorbeeld door vitaliteitsprogramma's. Maar de praktijk is iets weer bastiger, blijkbaar. Vooral die bewustwording is heel belangrijk. Ja. Dat je weet waar je mee bezig bent. Dat je weet dat het een andere situatie is. Dat je niet vanaf 8 tot 5 kunt werken. Maar dat je daar inderdaad flexibeler op een andere manier mee om moet gaan. En daar ook inderdaad rustmomenten moet creëren voor jezelf. Ja. Denk je dat veel mensen daar bewust van zijn, Marjolein? Dat zo... Ik denk in het begin niet. Ik denk wel in het begin zag ik ook wel veel mensen om me heen die ineens gingen wandelen, die ik normaal gesproken echt nooit zag wandelen. Dus dat zag je wel, dat ze iets zochten om juist die ontspanning te vinden. Maar in het begin had ik wel het idee dat het mensen overkwam en dat ze niet wisten hoe ze ermee om moesten gaan. Dus ik denk wel dat na verloop van tijd je er wel mee om leert gaan en dat er meer mensen inderdaad de goede balans vinden, maar dat het wel een uitdaging is om dat... We hebben er ook wel heel bewust gesprekken over gehad, hè? Zo van om niet 8 uur op je stoel te blijven zitten, maar gewoon echt te bewegen. Ja. En om even iets anders te doen, dat oké is. Ik denk dat het met je mind ook wel wat doet. Het is niet alleen het thuis zitten, maar het is ook het is heel anders dan de keuzes maken. Absoluut. En, in de stelling werd gezegd, doordat er dus meer tijd is er dus meer, door het gebrek of door mindere reistijd, is er dus meer tijd om deel te nemen aan vitaliteitsprogramma's. Wordt dat in de praktijk ook gedaan, zo'n vitaliteitsprogramma? Of zijn mensen daar nog helemaal niet mee bezig? Als ik kijk naar de mensen die wij krijgen, dan gebeurt het tijdens werktijd. Dus mensen mogen in de tijd van de baas aan vitaliteit werken. Ja. Maar nogmaals, in die stelling wordt al gezegd, doordat er dus meer tijd overblijft omdat je minder reist, is er meer ruimte. Maar gebeurt dat in de praktijk? Want jij zou die mensen vanuit jouw beroep, het preventieteam. Ja. Vertel eens even, wat deed het preventieteam ook alweer? Ja, in feite begeleiden wij dus mensen om ze weer fit, vitaal en gezond te krijgen. Ja. Multidisciplinair, dus we pakken ze op verschillende aspecten. Dus voeding, beweging, ontspanning en bewustwording. Ja. Maar heb jij in de afgelopen tijd ook gemerkt dat er dus meer mensen jouw kant op zijn gekomen? Nee, sterker nog, sinds de lockdown is het bij ons drastisch minder geworden. Ja. Dus mensen durven ook niet meer naar buiten, durven niet meer in de praktijk te komen. Dus bleven thuis. Ja. Marjolein, ik hoorde jou net ook zeggen, mensen moesten in het begin, zeker in het begin van die coronatijd, daar ook een weg in vinden. Hè? Een nieuwe situatie, thuiswerken, veel achter een scherm zitten. Je zag af en toe van 8 tot 5 aan één stuk door achter dat scherm. Zie je daar nu ook al verandering in, of niet? Ja, ik denk zelf dat een stukje leefstijl ook pas daarna, die bewustwording ook pas daarna kwam. Dat het nu pas op gang komt, dat je denkt van, ik moet toch wat... ik zit heel veel. Het zitten is natuurlijk niet goed om 8 uur achter elkaar te zitten. Ik moet gewoon zorgen dat ik gewoon meer mijn leefstijl in de gaten hou. Hoe zit het met mijn slapen? Hoe zit het met mijn eten? Hoe zit het met mijn bewegen? Ja. En dat goed op elkaar afstemmen. Maar is het ook zo dat mensen misschien in hun hoofd hebben zitten, ik moet van 8 tot 5 werken, dus ik mag helemaal niet even achter mijn laptop uit om een half uur te wandelen. En dan is het belangrijk inderdaad dat je als werkgever dat je dat aanvoelt en dat je ook die vrijheid geeft, waardoor je je ook flexibel voelt om die keuzes te maken, want die zijn juist op dat moment heel belangrijk. Ja. Maar dat is natuurlijk de uitdaging. Wat ik veel hoor, dat heel veel mensen dus, omdat je thuis werkt en eigenlijk weinig zichtbaar bent, mensen de neiging hebben om vooral te laten zien dat ze hard aan het werk zijn. Ja. Snel e-mails opvolgen, snel telefoontjes opvolgen, niet laten gaan. Dus ze hebben eigenlijk het gevoel dat ze constant aanwezig en hard aan het werk moeten zijn. Ja, en constant aanstaan. Constant aanstaan. Ja. En eigenlijk, dat is een beetje mijn de boodschap die ik in ieder geval altijd geef, die ik als topsport ook geleerd heb, dat als jij duurzaam wilt presteren, dan gaat het om presteren, maar dan gaat het nog veel meer om goed herstellen. Ja. Want dan kunnen we weer presteren. En eigenlijk gaat het om die golfbeweging. Dus snap dat het zo werkt, dat het de batterij af en toe gaat opladen. En een van de meest effectieve manieren overdag, als het over een werkdag gaat, is even naar de lunch- en powernapje gaan doen.
Dat is al lang door de wetenschap bewezen dat dat fantastisch goed werkt. Een van de beste manieren om mentaal op te frissen. Wie van jullie doet dat overdag? Dus de vraag stellen is en beantwoorden. Je zal maar gebeld worden door je baas, terwijl jij lekker ligt hem af vanuit de lunch. Weet je wel, dat is inderdaad... creëer maar eens een omgeving waarvan het geaccepteerd wordt dat het zo werkt. En dat is de uitdaging, maar dat is echt wel de weg van de lange adem natuurlijk om die kant op te gaan. Maar dat wil je wel creëren. Dat het natuurlijk oké is om een pauze te nemen. Om eventjes de zaag te gaan slijpen, zodat je weer scherp bent. Ja. En dat is denk ik de uitdaging om dat over de bühne te krijgen. Ook bij de mensen thuis tegenwoordig. Jij zit er namens de Rabobank, Sandra. Ja. Hoe pakken jullie dat aan? Herken je dit verhaal? Of? Nou, ik wil zeggen, een heel mooi voorbeeld wat ik vind is dat wij, ik denk al vanaf april, over het hele land mindfulness sessies hebben. Dat zijn 2 gedreven mensen en die geven 8 keer per week ongeveer een mindfulness sessie. En daar kun je op inschrijven via Teams. En dan zit je dus door het land met, afhankelijk van de inschrijving, met 50 of 200 man op hetzelfde moment in zo'n sessie. En ik vind het ongelooflijk knap dat dat nu nog steeds, week na week, gewoon heel druk bezocht wordt. En dat vind ik wel een heel mooi voorbeeld van een vitaliteitsprogramma. Ja, en zo merk ik dat we dat nog steeds continu inzetten en dat mensen daaraan deelnemen. Zo'n sessie is heel mooi, maar ook dan kunnen mensen toch weer laten zien, ik ben toch voor mijn werkgever nu in die sessie aanwezig. Stimuleren jullie toch van, kruip nou eens even achter die laptop vandaan en loop even een rondje door het bos? Ja, zeker. Ja, maar ook, ik heb ook wel echt mensen die zeggen van, maar ik kan toch niet even naar de bakker een brood halen of de wasmachine aanzetten. Ik zeg, heel graag. Ik zeg, nou doe ik zelf ook. Want het is, als je dan toch thuis bent, hoe handig is dat? En je maakt echt je taken en je doelen wel af, daar twijfel ik niet aan. Ja. En daar hebben we ook wel gewoon het goede gesprek over. Maar niet vanuit een controlerende rol, maar meer vanuit een energieke rol en op basis van vertrouwen. Ja. Jij bent werkzaam bij de gemeente Venray. Hoe gaan ze er daarmee om, Puk? Ja, wij hebben ook een vitaliteitsprogramma waarin dan maandelijks cursussen of iets worden aangeboden waarbij de medewerkers aan mee kunnen doen op het gebied van onder andere mindfulness, maar ook bewegen, slaap is ook een van de onderwerpen waarmee aan de slag zijn gegaan. Dus het wordt vanuit de werkgever, gemeente Venray, wordt dat gefaciliteerd? Ja. En hoe ervaar jij dat zelf? Ja, wat ik de afgelopen maanden heel prettig vond, is dat wel de boodschap kwam van het is goed als het even niet lukt. Zeker voor gezinnen. En het is ook niet erg als je werkdag wat later begint of wat langer doorgaat. Maar zorg er wel voor dat je niet 24/7 bezig blijft. En door die boodschap ook van een managementteam en van je eigen manager te horen, had ik wel zelf zoiets van, dus het is niet erg als ik een half uurtje langer pauze pak en dus even ga wandelen. Ja. Stelling 2 luidt, werkgevers mogen eisen dat medewerkers hun leefstijl verbeteren. Dus werkgevers mogen dat eisen. Vind ik ver gaan. Ik vind eisen wel heel erg ver gaan. Volgens mij moet je als werkgever zorgen dat je de werknemer verleidt om aan de slag te gaan met gezonde leefstijl. En voor de een kan dat een klein stapje zijn en voor de ander kunnen dat 20 stappen zijn. Ja. Maar ik vind persoonlijk eisen te ver gaan. En ik denk dat je dan ook je doel voorbij streeft. Okay. Want is er iemand aan tafel die zegt van het kan mij niet ver genoeg gaan. Ik vind eigenlijk best dat een werkgever dat mag eisen van zijn werknemers. Onder bepaalde omstandigheden, kijk, als iemand vaak uitvalt en voortdurend daardoor het bedrijf tot last is, dan wordt het wel een keer tijd om samen om tafel te gaan zitten. En dan mag je best eisen stellen, in die zin hem op zijn verantwoordelijkheid wijzen. Ja. Ik vind wel dat vitaliteit en energie, dat wel een onderdeel van functioneren mag zijn. Daar mag je wel over praten, onderwerp van gesprek. Volgens mij is dat... Is dat een hele mooi uitgangspunt. En dan is sport en bewegen is natuurlijk een middel om fitter en energieker te zijn, maar het zijn niet de enige 2 manieren. Nee, want er zijn mensen, denk ik, die echt een bloedhekel hebben aan sport. Bijvoorbeeld. Want hoe krijg je die dan toch op het goede spoor van een gezonde leefstijl? Wat zou je nog meer kunnen doen? Hoe zou jij dat doen? Nou ja, Sandra heeft het over mindfulness activiteiten tijdens een werkdag. Dat zou al heel goed kunnen helpen. Dat gaat meer om het brein even te ontlasten. Want de meeste medewerkers die werken met hun hoofd. En dan fysiek fit zijn, fysiek gezond en in een, hoe zeggen ze dat? Gezond geest, gezond lichaam. Ja. En dat werkt natuurlijk wel samen, maar
Ja, er zijn veel manieren om aan je energie te werken. En dat houdt niet op bij sport en bewegen. Dat kan dus ook met zorgen dat je mentaal fit bent. En dat je zorgt voor een goede omgeving. Mensen die jou stimuleren en ook nee durven te zeggen. Dat zijn ook manieren om gewoon lekkerder in je vel te komen te zitten. En dus misschien beter te functioneren. Dus ik zou hem iets breder trekken dan alleen dat sport en bewegen. Maar vitaliteit op de agenda, ook tijdens functioneringsgesprekken... Dat vind ik wel een goede zaak. Dus in ieder geval wel bespreekbaar maken. Heb je ook een idee hoe werkgevers dat het beste kunnen doen dan? Want ik denk dat dat best wel een lastig onderwerp is om het over te hebben met je medewerkers. Ja, nou ja, op zich is een vraag stellen, hey, hoe gaat het met je? Zou een start kunnen zijn. Ik doe wel eens de vraag stellen, hoe zit je in je energie tussen 1 en 10? En die kun je ook nog onderscheiden in fysiek en mentaal en emotioneel en zingevingsenergie. En dan heb je een soort van, dan heb je een onderwerp van gesprek. En dat is op zich, vanuit zo'n gesprek komt dan wel het een en ander op gang. Maar en dat is ook, denk ik, de bewustwording om dat thema gewoon te benoemen. Ja. Als iemand heel veel ziek is, dat is wat iemand zelf ook niet wil. Dus hoe kun je daar stappen in maken? Ja. En inderdaad wel kijken naar de werkvloer van wat kun je wel al faciliteren als werkgever. Waardoor het steeds laagdrempeliger wordt om deel te nemen. En ik zelf heb ook wel het idee dat het steeds meer een gemeengoed aan het worden is in de maatschappij. Dus ik vind niks dat we daar nu voor om tafel zitten. Waar het een aantal jaren nog amper onderdeel van het gesprek was, zie je dat nu continu, helaas door corona wel nog meer onderwerp van gesprek. Maar dat maakt ook wel dat iedereen erover na aan het denken is. Ja. Dus ik denk dat die dialoog wel steeds beter en makkelijker op gang komt. Ik hoor jou het woord faciliteren zeggen. Hè? Een werkgever mag de werknemers daarin best faciliteren. Hoe doen jullie dat bij de Rabobank? Hoe faciliteren jullie je eigen medewerkers? Heel simpel met fruit. Vroeger stond daar de snoep, nu staat er fruit. Een gezonde bedrijfsrestaurant, buiten coronatijd. Want nu op dit moment is dat gesloten. Maar om daar wel goed naar te kijken van wat kan er genuttigd worden in je pauze. Maar we kijken ook bijvoorbeeld naar, nu thuis bijvoorbeeld naar de faciliteiten van je bureau, je stoel. Hoe is je houding, hoe kun je zitten. Ja. En daar wordt ook in gefaciliteerd, maar ook in begeleid. We zijn ook nou weer mensen op aan het leiden als ergocoach. Dus om daar in de volle breedte naar te kijken. Ja. Merk je dat de mensen dan thuis ook gemotiveerder zijn om met hun leefstijl aan de slag te gaan? Omdat je het op het werk zeg maar, bij de Rabobank faciliteert? Ik denk dat er altijd 2 groepen zijn of meerdere groepen. Een groep die daar wat minder gevoelig voor is. En denk fijn dat jullie faciliteren, maar niet voor mij. Dat is niet voor mij of dat hoort niet bij mij of ik doe niet mee. En ik denk dat de groep die daar zelf wel al enigszins in geïnteresseerd is, dat het daarbij heel erg helpt om die daar verder te begeleiden of daar nog meer in te laten doen. Daar nog beter en bewuster mee bezig te zijn. Ja, jullie zorgen eigenlijk dat de gezonde keuze de makkelijke keuze is en dat die keuze gemaakt kan worden door de werknemer of ze dat wel of niet mee aan de slag gaan. Ja, ik vind dat een mooie wat je daar zegt. De gezonde keuze is de gemakkelijke keuze. Heb jij daar wat voorbeelden van dingen die jij in de praktijk hebt gezien, Puk? Misschien ook wel op scholen. Hoe kun je nou mensen met door ze de gezonde keuze aan te bieden, hoe kun je ze daarmee helpen? Ja, daar heb ik wel verschillende voorbeelden van. De eerste is als je dan bijvoorbeeld kijkt naar kinderopvang of naar het basisonderwijs. Als daar water drinken de normaalste zaak van de wereld is op het kinderopvang al. En ze gaan dan naar het basisonderwijs. Dan is het nog steeds normaal dat ze een glaasje water pakken in plaats van een pakje chocomel of een pakje appelsap. En daarin proberen wij ook samen met de omgeving en in dit geval ook met de Rabobank te kijken van hoe kunnen we scholen daar dan bij ondersteunen. Dus we hebben een project en dat heet De Gezonde School. En daarbij is een expert ingehuurd door ons samen, die samen met de school gaat kijken van waar sta je dan nu? Waar wil je naartoe en welke stappen moeten jullie dan zetten? Zodat gezondheid en voor de medewerkers en voor de ouders, maar ook voor de kinderen de normaalste zaak van de wereld wordt. En zo kijken we ook van hoe kunnen we de omgeving beweegvriendelijk inrichten. Zodat als kinderen iets zien dat ze dan ook eens hebben van oké, wij moeten daar naartoe gaan en we moeten daarmee gaan spelen. In plaats van dat ze denken van oké, we gaan naar huis en we gaan even die iPad aanzetten. En nou lijken mijn kinderen nog wel, maar dat is even mijn aanname, redelijk makkelijk kneedbaar.
Maar hoe zit dat met die Rabo-medewerker die al 25 jaar op dat kantoor zit? Hoe krijgen we die nog gekneed? Maar volgens mij is het ook wel een wisselwerking, in dit geval tussen werknemers, hè, of tussen mensen. En vroeger keek niemand ernaar, dus was het de normaalste zaak van de wereld om de niet gezonde keuze te maken. En nu zijn er steeds meer mensen wel mee bezig, dus je wordt er ook wel een beetje door geïnfecteerd of door beïnvloed. Dus het wordt wel steeds makkelijker en je wordt niet meer raar aangekeken als je een gezonde keus maakt. En dat was vroeger denk ik meer. Ja. Slaat het soms ook niet door? Het zal soms vast doorslaan. Ja. Maar daar heb ik nog niet... Eens. Ik vind Veel werkvloer nog niet meegemaakt. We leeftijd ook een keer een lekker rood wijntje. Absoluut. Een frietje natuurlijk, maar het is steeds wel de balans. Het is de balans. Ja, dat is het belangrijkste, dat jij bewust je keuzes maakt. Want dat is ook wel eens... ik heb natuurlijk het imago van die oud-topsporter, die fitte, gezonde figuur die het allemaal perfect doet. Nou, ik wil vooral de indruk wekken dat ik ook best wel van een biertje hou, van een wijntje, van de dingen die niet goed voor mijn systeem zijn. Maar, dus het gaat vooral om dat je wat bewust bent van de keuzes die je maakt. En daar hoort ook genieten bij. En ja, daar heeft iedereen zijn eigen afwegingen en zijn grenzen in. Maar... ja, ik vind het ook heel belangrijk om dat in ieder geval te benoemen. Het kan ook heel belerend worden, hè, dit thema. Het kan heel belerend overkomen. Dus het is vooral, ik ben altijd toch wel bewust van het feit van... geef de mogelijkheden, geef de inzichten. Laat mensen nadenken over hoe ze doen. En dan geven ze een steuntje in de rug. Ja. Maar wat ik ook een hele belangrijke vind te vermelden... is de voorbeeldfunctie die je hebt als management. Je kunt van je werknemers verwachten dat zij hun best doen... en bezig gaan met vitaliteit... Maar als vervolgens op management boven zitten vergaderen en de schade frikandellen en de bitterballen worden naar boven, dat kan natuurlijk niet. Ja. Dus ik zeg altijd zo boven zo beneden. Hè. Het is net als een gezin, de ouders moeten het voorbeeld geven, maar dat geldt ook binnen bedrijven. Nou, het schijnt zo te zijn dat als het gaat om generaties, dat de generatie, de twintigers van nu, de hoogte van het salaris minder interessant vinden dan de voorwaarden waarin ze werken en de ontwikkelingsmogelijkheden. Dat is wel een ontwikkeling die speelt. En ja, vitaliteit, gezondheid is wel een thema wat daar, zeker voor die doelgroep, misschien belangrijker wordt gevonden dan de dinosaurs die al decennia lang bij hetzelfde bedrijf werken. Dus ik denk dat daar wel een verschuiving aan het ontstaan is. En meer een stukje kiezen voor vrije tijd en eigen keuzes maken. Dus niet meer alleen maar werken en geld verdienen. Ja. Maar heel bewust kijken van wat heb ik nodig om ook gewoon van mijn tijd te kunnen genieten. En een keer op het terrasje te kunnen gaan zitten. Precies. En minder materialistisch insteek hebben van... ja, absoluut. Ja. Ik geloof ook wel dat bedrijven in bepaalde sectoren die het moeilijk hebben met het vinden van werknemers, daar echt wel hun voordeel van gaan ervaren als ze aandacht besteden aan het stukje gezondheid en vitaliteit. En dat bedrijven die dat niet doen, in bepaalde sectoren daar uiteindelijk ook wel heel veel last van gaan hebben. Was dat destijds voor jou, toen jij bij de gemeente Venray bent gaan werken, ook een reden om hier bij deze gemeente te komen werken omdat het goed geregeld was? Of was je er toen nog helemaal niet zo mee bezig? Ik denk dat ik daar toen nog helemaal niet zo mee bezig was. Maar als ik uiteindelijk ooit ergens anders zou gaan werken, zou dat wel een thema zijn dat ik mee zou nemen. En ik zie in mijn omgeving, als je het dan hebt over die twintigers, wel dat daar bewuste keuzes in worden gemaakt. Ja, dus dit is in ieder geval voor bedrijven, ook voor bedrijven die nu kijken, is dat wel misschien een punt van kijk eens goed naar je eigen bedrijf, hoe jij op dit moment met dit onderwerp omgaat. Wat ook heel populair aan het worden is nudging. Dat is een term waarbij je het is een beetje mindfuck zou ik maar zeggen. Maar bijvoorbeeld zo'n watervat, zeg maar, wat je ergens neerzet, waar je voetstapjes naartoe zet. En als je er geen voetstapjes neerzet, dan duurt de maand wat die leeg is bij je spreken. Zet je voetstapjes neer, is het in 2 weken leeg. Ja. Dat is echt heel bijzonder. Dus nudging is door zeg maar die stickers van die voetstapjes op te plakken, begeleid je eigenlijk de mensen al naar dat watervat. Hetzelfde als bijvoorbeeld op de trap van die toetsen van de piano te maken of dat de trap geluid maakt als je de trap oploopt. Hele simpele dingen, maar mensen vinden het leuk. Gaan op de trap in plaats van de lift. Ja, wat bij ons door corona ook wel ontstaan is je ziet elkaar veel minder. Maar je wilt wel weten hoe het met elkaar gaat. Je wilt weten hoe het met je medewerker gaat. Dus ik heb heel veel rondjes langs de Maas gewandeld. Dus in plaats van dat je een voortgangsgesprek of hoe gaat het met jouw gesprek in een spreekkamer aan een bureau hebt. Liepen we samen een rondje in de lucht. Hebben geen kans op besmetting. Had je elkaar gezien en je had je verhaal gedaan. En ook nog veel energieker. Ja. Is dit ook iets wat, als straks corona hopelijk een keer voorbij is, blijf je dit gewoon doen? Ja,
Dit geeft zoveel energie, veel meer energie als op die stoel blijven zitten. Dit is een blijver. Ja, mooi. Ja. Even terug naar de stelling. Ik denk dat werkgevers, het eisen dat medewerkers hun leefstijl verbeteren, dat gaat een stap te ver. Maar in ieder geval het faciliteren, het mensen het zo makkelijk mogelijk maken om een goede leefstijl te hanteren, daar ligt een belangrijke rol voor die werkgever. Ja. Dank jullie wel. Ja, dames en heren, de derde stelling, daar komt die goed luisteren, die luidt: directie, management en HR-medewerkers hebben externe kennis en kunde nodig om verantwoord en professioneel invulling te kunnen geven aan een gezonde werkvloer. Ik denk wel dat het zo is dat het helpt om extern in te huren, om de dialoog op gang te brengen, om te kijken waar je staat en wat je nog nodig hebt. Dus ik denk dat het heel verfrissend is. Ik denk dat er ook aan ligt hoe ver je als bedrijf wil gaan binnen het thema vitaliteit. Dus als je kleine dingen wil doen, dan kan dat zelf. Maar als je echt wil gaan voor die gezonde werknemer en de duurzame inzetbaarheid van medewerkers en je wil daarop in blijven zetten, dan geloof ik wel dat je daar hulp bij nodig hebt en dat je medewerkers of HR-medewerkers niet die expertise in huis hebben die je nodig kan hebben. Ja, ik geloof ook echt in een combinatie van de twee. Want ik spreek ook een beetje voor eigen parochie, maar als externe je hebt geen positie in het bedrijf. Dus je kunt net even makkelijk een bepaald dialoog op gang brengen en op gang houden. Mm-hmm. En als HR-manager of directielid heb je toch altijd een positie. Dat maakt het net even anders. Maar als het gaat om vitaliteit en cultuur en gedragsverandering, dat is gewoon hartstikke moeilijk om voor elkaar te krijgen. Dus met een paar sessies van een externe, dat is niet genoeg om het voor elkaar te krijgen. Dus daar heb je echt wel de mensen zelf ook binnen een organisatie nodig om het thema op tafel te houden. Ja. Dus het is echt wel een combinatie van het houdt niet op bij een paar inspiratiesessies. En dat was goed, dat was leuk. En we proberen het 1 keer en dan lukt het toch weer niet. En dan zie je wel, slappe Henkie dat ik er ben enzovoort. Nee. Je hebt het over gedragsverandering. Ja, eigenlijk hoe lang is er nodig? Weet iemand dat? 100 dagen? 2, ja. Ja, zo lang? Zoiets, ja, 3 maanden ongeveer. Ja. Nee, dus het is niet zo inderdaad waar je zegt, we doen 1 inspiratiesessie en het is geregeld, want dan was het al lang gebeurd. Voor sommige mensen die al vrij ver zitten of de urgentie zien of de motivatie hebben, kan zo'n sessie genoeg zijn. Maar voor het merendeel niet. En het is gewoon al die incentives, al die manieren om het onder de aandacht te brengen in het gesprek, in de activiteiten die je plant. Deels zelf, maar ook deels door externe. Ik denk dat dat heel goed werkt. En wat je net zei, Harold, dat als het management er niet voor staat en ook geen voorbeeldfunctie geeft, dat is wel een hele bepalende factor binnen het bedrijf om zo'n programma succesvol te laten zijn. Ja. Even, waar zit nou, want we hebben hier dus in Venray nu de Venrayse leefstijlmonitor. Hoe zou die in dit verhaal van toegevoegde waarde kunnen zijn? Kunnen jullie daar iets over vertellen? Een werkgever zou ons kunnen benaderen via de website, of kan ons benaderen via de website. En dan kan een werknemer bij ons een leefstijlcheck laten doen. En daar wordt gekeken naar bewegen, voeding en gedrag. Dus 3 verschillende pijlers. En van daaruit wordt een advies gegeven. En dan ben je vrij als werknemer om te kiezen van waar wil ik naartoe. Dus dan kun je bij Harold, je kunt inderdaad personal training gaan doen. Dus je bent zelf vrij in de keuze in waar je inderdaad jouw expertise gaat zoeken. Maar komen werknemers uit zichzelf naar jullie toe? Of is daar ook een zetje van de werkgever voor nodig? Ik denk juist dat heel belangrijk is dat dat zetje van de werkgever komt. Om inderdaad ook met je leefstijl aan de slag te gaan. Ja, maar goed, jullie zijn dus vanuit die Venrayse leefstijlmonitor met een aantal partijen verenigd. En jullie kunnen die Venrayse bedrijven die hier nou naar kijken en denken, ik wil hier hulp bij hebben, die kunnen jullie dan ook bedienen. Knooppunt en wij hebben allebei een aparte scan. En de werknemer kan in principe kiezen van ik ga de scan bij Knooppunt doen of ga de scan met het preventieteam doen. Op basis van de scan die ze bij ons doen krijgen ze een rapportje mee met aanbevelingen. En met die aanbevelingen kunnen ze gaan kijken, oké, waar moet ik zijn voor voeding? Waar moet ik zijn voor personal training? En dat zijn partijen die aangesloten zijn bij ons waar ze dus kunnen kiezen. Ja. En daar verwijzen wij dan naar door. Ja.
Dus jullie kunnen ze helpen. Wij geven ze richting, geven ze richting en hun kiezen vervolgens uit het aanbod wat er vanuit de Venray. Dus jullie helpen ze de weg te vinden in het landschap, zullen we zeggen. Ja. Wat ook nog wel een mooie tip is, wat wij binnen de gemeente Venray zagen, is dat als je kijkt naar de eigen medewerkers en wat zij leuk vinden om te doen en wat zij buiten het werk allemaal al doen, dat je daar ook best wel een mooie programma's of initiatieven kan opzetten. Dus we hebben een collega die ook Pilates-instructrice is. Ja. En zij heeft nu ook op de dinsdag voor corona, is ze nu weer mee gestart, Pilateslessen tussen de middag voor de medewerkers. Dus je maakt dan gebruik van de kennis, de kunde en de passie van een medewerker die dat wil delen met andere medewerkers. Ja. Hartstikke mooi. Gisteren had ik een sessie met de medewerkers van JOG Nederland. En Venray, daar zien ze ook wel vanuit Den Haag, daar gebeurt heel veel. Dat is een van de koplopers echt wel in Nederland op het gebied van jogaanpak, gezonde werkvloer, good practices, de inspiratiesessie, maar ook wat daar aan vasthangt. Dus je hoeft het ook niet alles zelf te verzinnen. Je kunt ook met elkaar dingen gaan organiseren. Zeker als dat de kosten net even wat vriendelijker is. Dus er zit echt, daar zit gewoon heel veel kracht hier binnen de gemeente. Dus zeker als je wel wil, maar niet kan, zoek contact met de gemeente. Precies. En daar zijn korte lijnen. Ja, goed. Dus inderdaad, dit is dan ook meteen een oproep van bedrijven. Ook al ben je klein en denk je, het is wat lastig voor mij om te realiseren. Zoek die verbinding op. Want jullie kunnen inderdaad als gemeente Venray wellicht inderdaad doorverwijzen, tips geven, mensen met elkaar verbinden. Wat mooi om te horen dat Venray hier koploper in is. Ja, vond ik ook. Ik ga morgen naar Venray en toen gaven ze dit even mee. Dus ik dan kan ik aankomen. Hè? Nou ja, je mag vaak komen, heer. Hartstikke goed. Ja, dat is goed om te horen. Ja, heel goed. Wij zitten hier aan tafel. Jullie hebben allemaal ook je eigen ervaringen. Zijn er nog van die voorbeelden, van die pareltjes op dit gebied die jullie met ons willen delen? Ik heb nog wel een mooi voorbeeld. Als je zegt, we willen die koppeling maken met en de medewerkers en ook met de maatschappij. Dus bij Rabobank was al een voorbeeld. We werken ook samen met een aantal supermarktketens. Waarbij we samen een supermarktsafari organiseren. Ja. Waar kinderen dus samen met de ouders, maar ook met de leerkrachten meer kennis krijgen over gezonde voeding. Mm-hmm. Ja, dat levert de school en de kinderen levert op dat ze daarmee aan de slag kunnen. Dat ze daar meer kennis voor opleveren. En de supermarkt heeft dan die kinderen daar in de winkel. En zij denken dus verder dan alleen de klanten, maar ook van wat kan ik voor de maatschappij terug doen. Ja. En het mooie is dat alle supermarktketens in de gemeente Venray aan hebben gegeven van wij willen daarmee aan de slag. Door corona zijn we daar nu niet mee gestart en wordt het pas voorjaar. Ja. Maar dat zijn wel bedrijven en de ene is wat groter dan de ander. Die samen zeggen van oké, wij gaan voor gezondheid en van onze medewerkers, maar ook van onze inwoners. Ja, mooi. Dus straks als wij in het voorjaar een keer, als ik boodschappen aan het doen ben in een van de supermarkten, kan het zomaar zijn dat ik een klas kinderen op safari door de supermarkt heen zie gaan? Zeker, allemaal met een mooie kookmutsje op en een schortje om. Dus dan weet je direct dat die vanuit ons afkomstig zijn. Dus ook, je begint er ook helemaal bij te stralen. Ik vind het ook fantastisch om te horen. Lijkt me hartstikke goed. Nog meer van dit soort voorbeelden. Wat voor succesverhalen maken jullie mee in de praktijk, Marjolein en Harold? Wat je vaak ziet is ook ondernemers waarvan je zelf denkt van ze hebben het redelijk op orde, maar die zelf merken dat ze na het einde van de dag gewoon dat het energiepeil echt laag is. Dat je ze toch op bepaalde vlakken kunt helpen, waardoor ze echt ook aan het einde van de dag veel meer energie over hebben. Ja, en wat probeer dat eens concreet te pakken van wat doe je dan met zo'n werkgever? Het moment van sporten. Soms het moment van sporten wordt heel vaak op het einde van de dag geschoven. Ja. En soms is juist het begin van de dag een beter moment om te doen. Maar ook inderdaad het slaap. Hoeveel uur slaap je? Hoeveel slaap heb je nodig? Dus vaak zijn dat kleine dingen waardoor je echt enorm een resultaat kunt behalen. Ik sta er wel eens versteld van hoe simpel de eenvoudige tools je kunt aanreiken. En dat mensen zeggen, daar heb ik nog nooit zo over nagedacht. Bijvoorbeeld, dan zeg je tegen iemand van, wat drink je de hele dag? Ja, koffie, thee, chocomel enzovoort. Dus ik krijg voldoende vloeistof binnen. En dan zeg je, maar was je raam ook dan met chocomel of met koffie of met thee? Water drink je om je te reinigen, om je te wassen.
Nou, dan krijgen ze een beeld bij en zeggen, oh oké, dus je kunt beter water af en toe drinken als alleen maar... ik zeg al, water is leeg, bij wijze van spreken. Dat gaat door je lichaam heen en dat pakt allemaal de spulletjes waar het lichaam vanaf moet, pakt die op en die plast dat mooi netjes uit. Nou, als jij iets drinkt wat niet helder is, dat zit al vol, dus dat drink je en dat pies je zo eruit en de afvalstoffen blijven in je lichaam zitten. Ja. Zo'n beelden probeer ik de mensen dan mee te geven. Dus die zeggen van, oké, ja, dat spreekt me wel aan en dan gaan ze daar mee aan de slag. Dat is leuk. Misschien wat wel een mooi voorbeeld is, op een stukje vitaliteit. We waren heel erg gewend om voor elkaar koffie te halen. Als er eentje zin had, zo van ja, dan pak je dienblad en ging je voor je hele team koffie halen. En we hebben eigenlijk ook vanuit vitaliteit gezegd van, als we dat nou niet doen en iedereen gaat gewoon zelf opstaan uit het koffieapparaat, dan heb je toch weer even die beweging. Ja. In het begin vonden mensen dat super lastig, maar ondertussen is men er wel aan gewend en heeft toch iedereen zo'n klein vitaliteitsmomentje. Maar hoe simpel kan het zijn, hè? Ja. Ja. Over het algemeen misschien is dat wel de rode draad, hè? Dat het zijn de kleine dingen die het doen. En dat komt ook omdat het is lastig om gedrag te veranderen. En als het klein en concreet is, dan dat maakt de kans op succes groter. Ja. Dit voorbeeld, dit is een van de meest populaire maatregelen binnen de programma's die ik zie, in ieder geval doe. Want mensen vinden het eigenlijk wel lekker dat ze alleen voor hunzelf koffie hoeven te halen. Dus het legitimeert ze om niet voor de ander te hoeven halen. En dat spreken we dan met elkaar af. Maar dat zijn van die simpele dingen die eigenlijk best wel... goed werken, ja. Zo simpel is het eigenlijk. Ik geef jou een stukje gezondheid. Ga je zelf maar je koffie aan. Maar dan komt het dan wel een beetje op neer, toch? Ja, mooi. En als we dat dan zo verkopen en vertalen, is dat toch hartstikke goed. Ja. Zeker. Ik had laatst iemand, had ik één keer gezien, en iets ook over energie en over slaap verteld. En die man die zag ik na een week of 4 weer. En die vertelde dat hij een nieuw bed had gekocht. Hij had gordijnen opgehangen. Hij had een airco ook gekocht. Want de zomer kwam eraan en de temperatuur. Dus die had echt mega veel maatregelen genomen. En echt geïnvesteerd in zijn slaap. En het werkt goed, joh, zegt hij. En dan denk ik, maar dat is fantastisch om te horen, weet je wel. Dat zijn ook de pareltjes. Dat zijn mooi dat mensen toch vanuit zo'n... toch even één moment van bewustwording. En denken, potverdikke, ik moet hier iets mee gaan doen. Ik wil jullie allemaal heel hartelijk bedanken... voor jullie input, voor het leuke gesprek, voor al jullie reacties. En tegen de kijkers wil ik zeggen, dank jullie wel voor het kijken. En we hopen natuurlijk dat steeds meer mensen, steeds meer bedrijven zich gaan aansluiten bij die gezonde werkvloer. Dan zeg ik dank jullie wel en tot ziens. Dank.